Mijn naam is Wim Hoogendam, ik ben tuinbaas hier op Dekemastaten. Dekemastaten is een voormalige buitenplaats, adellijke woning waar al eeuwen mensen gewoond hebben. En wij willen laten zien aan het publiek eigenlijk hoe het in die tijd was. En dan praten we over een tijd van begin 1900. En dan is dus het gebouw en de tuin proberen we in die tijd te laten zien. Mooi met bindmateriaal van eigen terrein, wilgetenen. Zoals het vroeger ook gedaan werd. En geniet je jou nog altijd van je werk? Ja, enorm. Dus echt, zeker het lijfruit is echt mijn hobby geworden, maar het is sowieso een ontzettend mooie plek en ontzettend fijn om te werken. En als je dan zo 's morgens in het zonnetje authentiek aan het werk kan, ambachtelijk, dat is prachtig. Nou, het ziet er weer mooi uit. En misschien dat ik bij deze boom nog wat hogere takken eruit wil hebben, maar dat kunnen we dan morgen nog wel even bekijken of vanmiddag. Ja. Zo'n plek als dit kan niet draaien zonder vrijwilligers. We hebben totaal een 110 ongeveer. En dat zijn dus iets van een 30, 35 tuinvrijwilligers. Maar dan zijn natuurlijk ook nog een heleboel mensen nodig voor de kassa, voor de koffie, voor het museumhuis, zeg maar, bezichtigingen, openstellingsdagen. Groepen die rondgeleid moeten worden. Dus er is van alles. Nou is Wim wel een beetje de baas. Is hij wat een goede baas? Ja hoor. Ja. Ik durf ook niet anders te zeggen dan natuurlijk, hè, dat het erbij is. Nee hoor, prima. Heel sociaal. En dat is het leuke eraan. Hè. Het wordt gewaardeerd, het vrijwilligerswerk. Je Matte inderdaad nou ook wel heel lovend hoe Wim praten, want hij houdt de ledder bij. Ja, zeker. Dan. Maar het is mooi om te dwaan, begreep ik wel. Ja, zeker. Hartstikke leuk. Ja. Even op fietsje, hier naartoe. En dan een aantal uren en als ik denk het is genoeg geweest, dan ga ik weer. Zo. We hebben in een boerderij een boerthengje wat al je opdrachten opstaan. Dat is zelf het uitzieken. Maar vraag is altijd eerst Wim even van dit er iets speciaals, wat er gebeuren moet, wat weer waar moet of zoiets. En dan zie ik het zelf wat uit. Dan zitten de schoffelen tussen hier bij planten of bij de paadjes langs wat terug moet zien. Dus het is altijd wel een bezigheidje. Het is mooi al wisselend dan. Hier wordt hout gekloofd. Dus Tom, die zoals je ziet is gehandicapt en we hebben een helm gemaakt zodat hij de klover kan bedienen. En dus lekker bezig. Nou, zoals je hoort ben ik een Hollander. Wij komen uit het westen van het land. Pijnakker, daar hadden we een hoveniersbedrijf, ongeveer 15 jaar. En dat was eigenlijk druk, te druk en wij zochten iets anders en toen kwam deze vacature op ons pad. Gelijk de onkruidjes eruit, helemaal goed. Ja, het is natuurlijk een heel mooi stukje cultureel erfgoed. Het is echt nog een vrij complete buitenplaats. Dus je kan heel mooi zien hoe was dat, hoe leefde men. Dus het is eigenlijk een heel stuk Friese cultuur eigenlijk. Dus jou bent een Hollander die de Friese cultuur bewaakt? Juist. Ja, daar zijn we speciaal voor naar Friesland gekomen. Ja, ik zal hem laten zitten. Er zitten bloemknoppen aan, dus dan komt hij wel met de peren gaat hij wel naar beneden. Ja, precies.